어디 걸, 어디 걸. We hebben hier een simulatie gehad van een zwaar auto-ongeluk waarbij drie voertuigen betrokken waren. De bedoeling was dat we de lokale diensten even op de proef stelden. En we hebben zelf gezien dat de mensen meer vaardigheden nodig hebben, meer oefening. Wat je kan doen, dat vul je hier op met die geleidetrekken. Ik denk dat het heel belangrijk is om die samenwerking met partners te versterken. De politie, de brandweer, de medische dienst. Want in de praktijk gebeuren dit soort situaties. En je merkt ook dus dat die samenwerking, de op elkaar afgestemd zijn, heel belangrijk is. Maar ook de coördinatie heel belangrijk is. Dit is natuurlijk onderdeel van een groter geheel. Ja, het is onderdeel van operatie Grand Mati. En de bedoeling van Grand Mati is dat we de samenwerking met de samenleving, dus vanuit Defensie naar de samenleving toe, ja, verbeteren. De eerste fase bestond uit het rehabiliteren van de toilettengroep van VOE Albina. Dat was nodig omdat wij zien dat vanwege de gebrekkige middelen die we hebben als land, dat niet overal tegelijk aangepakt kan worden. En wij hebben de skills, we hebben de capaciteiten en we kunnen niet aan een kant blijven staan. Dus die zetten we in om wat verlichting te brengen. Verder hadden wij ook nog het medisch gedeelte. En dat bestond een deel uit de vaccinatie. En daarnaast hadden we ook nog het laten checken van echt de vitale functies van het lichaam. De toeloop voor dat gedeelte, het laatste gedeelte, was wel goed. Maar voor wat betreft de vaccinatiebereidheid, die is wel minder gevallen. Maar daar kunnen we nu niets aan doen. Yes, ma'am. Kunt u ons een indicatie geven hoeveel mensen zijn gevaccineerd? 21 maar. We zien dat ook hier de bereidheid om te vaccineren laag is. We moeten nog nagaan waar het aan heeft gelegen. Misschien is het gelegen aan slechte communicatie naar de samenleving toe. Maar misschien is het ook gelegen aan de mensen zelf. Ik ga het wegtrekken. Oh, je gaat het wegtrekken? Super. Heerlijk. Gaat goed, Petra?
Wat we proberen met Grammati te realiseren is dat wanneer we beschermen en wanneer we ondersteunen, dat we dat niet kunnen doen door in de kazerne te blijven. We gaan dichter bij die samenleving moeten gaan. We gaan naar de gemeenschap toe moeten gaan. We gaan naar gebieden moeten gaan om te laten zien dat we aanwezig zijn, om te helpen. Dat we niet klagen, maar dat we aanpakken en het signaal geven. Kom helpen, kom meehelpen om aan te pakken. En er is heel veel aan te pakken in Suriname. Ja, maar weer naar kracht, toch? Ja, we worden het samen in de city. We hebben een demonstratie gehad. Wat vond u ervan? De tijd kan wat sneller, denk ik, beter. Er zijn wat kleine dingen die ik, maar dit heb ik geobserveerd vanuit mijn politiebril van jaren. Maar natuurlijk, ik ben heel trots op alle mensen die dit hebben gedaan. En ik ben trots op de hele uitvoering daarvan. Mijn eerste indruk was dat het veel beter kon. En je ziet dat de mensen vaker moeten trainen. Ik tenminste heb een aantal hiaten kunnen zien. Maar daarom zijn we nu hier, om te oefenen. Omdat wanneer de werkelijkheid zich aandient, we geen tijd hebben om te improviseren. Want evengoed kon het ons familielid zijn geweest, of een broer of een zus die in een van die voertuigen zat, die snelle hulp nodig had. En als we een overheid hebben of een staat hebben die niet efficiënt en effectief kan optreden, dan heeft de samenleving ook niets eraan. Daarom zitten we hier met onze instituten samen te werken en te oefenen. Maar daar gaat het om, dat we als overheidsdiensten de dienstverlening naar de burgers die ons betalen, door belasting af te dragen, dat ze die geen klachten hebben daarover, dat we streven om steeds beter te worden. Het blijft niet in Marowijnen, laat me dit ook direct erbij zeggen. We gaan landelijk. Ja, alle districten. Gaat u ook in de andere districten auto-ongelukken in scène zetten? In deze omgeving zijn de meest voorkomende ongelukken auto-ongelukken. Vandaar dat onze instituten ook daarop beter afgestemd moeten zijn. Het is niet dat het niet gebeurt, maar net wat ik eerder zei, oefening baart kunst. We moeten beter worden in de dienstverlening naar de samenleving toe. Naar de andere districten, het gaat afhangen van wat er daar het meest voorkomt. Het kan zijn suïcideproblemen, dan gaan we ook op een andere manier met de samenleving praten. Dus afhankelijk van de regio, daar stemmen we de scenario's op af. Die participanten aan die simulatie, bedoel die slachtoffers, waren dat militair? De slachtoffers waren allemaal militairen, ja. Heeft u ook acteertalenten ontdekt? Ja, we hebben heel veel talenten, niet alleen acteertalenten. Met dit soort activiteiten ontdekken we ook talenten.